Marken is een dijk van een eiland. De eilanders weten dat als geen ander. Maar om het mooie Marken te kunnen blijven beschermen tegen hoog water, is versterking van de dijk noodzakelijk. Om Marken ook de komende decennia veilig te houden, leggen we in het water een nieuwe dijk aan, naast de oude. De oude dijk halen we daarna weg. Kortom, er is straks meer Marken. Ja, de dijk op Marken is al een behoorlijke tijd afgekeurd. Met name het stuk waar we hier staan is te laag. En er zijn stukken ook instabiel. En dat betekent dus dat ja, met dit weer, hè, zon, een klein windje, dan is het allemaal goed te doen. Maar op het moment dat je langdurige natte periodes hebt gehad, dan kan zo'n dijklichaam gaan schuiven. Zeker als er dan een stevige storm opsteekt. We gaan de zuid- en de westkade van de omringdijk rond Marken versterken. En dat gaan we buitenwaarts doen. Dus dat betekent dat er eigenlijk meer Marken ontstaat. Want de bestaande dijk zal worden afgegraven. En waar de bestaande dijk nu is, daar komt eigenlijk meer binnenberm. Met de maatregelen die we nemen, dragen we bij aan het behoud van de cultuur, natuur en veiligheid van het eiland. Ik vind het heel bijzonder en een voorrecht om Marken te zijn. Die identiteit die wordt onder andere bepaald door de geïsoleerde ligging en de historie met betrekking tot het gevecht met het water. En die historie die heeft ons ook zwaar gemotiveerd om in de dijkversterking te staan zoals we erin staan. Wij werken op dijkversterking, waar we de eerste 5 jaar in een klankbordgroep rechtstreeks met Rijkswaterstaat. Maar met de omschakeling naar en de keuzes naar diverse ontwerpen en normeringen die passeerden, vonden we het beter om dat via de eilandraad te doen. En dat gaat hartstikke goed. En ik denk dat het een enorme verrijking voor Marken zal zijn dat wat nu wordt aangelegd, dat dat er ook uiteindelijk ook werkelijk komt. Ja, Marken, dat betekent voor mij, het is mijn geboorteplaats. In mijn beleving een van de mooiste plekjes hier in Nederland. Nou ja, kijk, de dijk die gaat natuurlijk Marken helemaal rondom omsluiten. Er moet natuurlijk ook met het nieuwe dijkontwerp een aansluiting komen op de haven. Wij zitten met onze huisvesting op de haven en we willen wel proberen om dat in stand te houden. En in ieder geval er ook voor te zorg dragen dat wij ten alle tijde 24/7 het water op kunnen als iemand onze hulp nodig heeft. En dat in samenspraak met de Rijkswaterstaat een stukje maatwerk hiervan maken. Ja, dat is gewoon hartstikke mooi om daar mee te mogen werken. De eilanders, de gemeente Waterland, provincie Noord-Holland, het Hoogheemraadschap en Rijkswaterstaat werken samen om Marken tegen hoogwater te beschermen. Nou, ik mag dit heel graag als voorbeeldproject noemen voor burgerparticipatie. Maar dat geldt dus voor alle partijen. Dus alle partijen die te maken hebben met deze versterkingsopgave hebben elkaar gevonden. En hebben dat ook samen met onze inwoners gedaan. En ik vind dat zo uniek, want er is niks achtergehouden. Alles is gedeeld. Ze mochten al hun ervaring en kennis ook inbrengen. Daar is ook gebruik van gemaakt. Ja, iedereen die ook maar iets met water te maken heeft en met dijkversterking is betrokken bij dit project. Mijn hoop voor de toekomst is dat we uiteindelijk een prachtige, mooie, robuuste, waterveilige dijken rondom Marken bouwen. Waar iedereen mee tevreden is, mooie wandelingen kan maken. En dat hele ontwerp geen afbreuk doet aan de uitstraling en de cultuurhistorische waarde die Marken rijk is.